alles maakt geluid, probeer het maar uit. Maak je eigen muziekje. Alles maakt geluid, probeer het maar uit. Met een fietsbel of een elastiekje. Hallo allemaal, wat leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering van Muziek Maken met Dirk. En vandaag ga ik zingen over mijn favoriete knuffel. En dat is Snuffel. Kijk, is een konijn. Ja. Hebben jullie ook een favoriete knuffel of gewoon een mooie knuffel? Pak hem er lekker bij. Ga lekker op de bank zitten of op een kussen. En dan ga je lekker een beetje snoezelen en doezelen en knuffelen met je knuffel. En dan zingen we natuurlijk het liedje over Snuffel. Zo, daar gaat hij hoor. Mijn allerliefste knuffel, ja, dat is Snuffel. Snuffel is een konijn. Bij hem voel ik me altijd fijn. Kom maar in mijn armen, dan zal ik je verwarmen. Snuffel ligt heel stil en bij hem zijn is alles wat ik wil. Mijn allerliefste knuffel, ja, dat is Snuffel. Snuffel is een konijn. Bij hem voel ik me altijd fijn. Ben ik een keer verdrietig, dan zeg ik het tegen Snuffel. Hij kijkt me dan lief aan, geef mij een knuffel. Ja. Ik heb nog veel meer knuffels, groot en klein. De ene is een beer en de andere een dolfijn. Ze liggen om me heen, van mijn hoofd tot aan mijn kleine teen. Ik heb heel veel plezier met elk knuffeldier. Ik geef een knuffel aan Snuffel. Geef jullie je knuffel ook maar een... Je knuffel ook maar een knuffel. Ja, precies. Kijk, ik heb nog een knuffel. Een hondje, die kan nog blaffen ook. Wof, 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 wof. Ik heb een hondje. En die wiebelt met zijn kontje. Doen jullie mee? Hey, als die kwispelt met zijn staart. Woe. En hij rent, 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 rent met heel veel vaart. Hebben jullie ook een hondje als knuffel? Pak hem erbij. Dan gaan we lekker dansen, ja. Hij flappert met zijn oren, waarmee hij goed kan horen. Hij snuffelt met zijn neus en smikkelt als een reus. 'S nachts ligt hij te maffen, overdag hoor je hem blaffen. Woef, woef, woef. Hij is mijn grootste vriend. Ja, dat heeft hij wel verdiend. Ik heb een hondje. Woef, woef. En die wiebelt met zijn kontje. Als hij kwispelt met zijn staart. Haha. En hij rent, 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 rent met heel veel vaart. Woef, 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 woef. Wat een lieverd, hè? Hey. Oh, hij springt tegen me op. En ik aai hem over zijn kop. En als ik zeg, zit, dan gaat mijn hondje zitten. Mijn lieve hondje, hij rent heel graag een rondje. Mijn hondje is heel trouw, kom eens hier. Ik heb iets lekkers voor jou. Ik heb een hondje. En die wiebelt met zijn kontje.
als hij kwispelt met zijn staart. Woe! En hij rent, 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 rent met heel veel vaart. Wil jij nou een liedje zingen? Ja? Wop, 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 wop. Wop, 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 wop. Hij kan goed zingen, hè? Wop, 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 wop. Zing maar mee. Wop, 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 wop. Ik heb een hondje en die wiebelt met zijn kontje als hij kwispelt met zijn staart. En hij rent, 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 rent met heel veel vaart. Oeh, rent, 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 rent. Oh, wat een lieve knuffel ook weer, hè? Oh, helemaal leuk. Zeg, en als we het toch over hondjes hebben, want dit is een hele lieve hond van mij, maar er is nog een hondje en die wil ik jullie even laten zien. Kijk, dit is mijn hond, dit is Sweetie. Ja, kijk eens, alle kinderen zitten naar je te kijken. Ja, lieve hond hoor. En dan gaan we het liedje van Doe de Hond Na doen. Ken jullie dat? En dan gaan we even bewegen. Doe de hond na en spits nu je oren. Zo. Doe de hond na en snuffel met je neus. Wow. Doe de hond na en doe woef, woef. Doe de hond na en kwispel met je staart. Kijk, hij heeft een hele mooie staart. Ja. Hij vindt het een beetje spannend, vindt Sweetie het. Ja. Maar we gaan toch even een liedje doen. Hè? Dat gaat heel goed. En ik heb nog wat lekkers voor je, kijk. Oeh, een stukje kaas, vindt ze lekker. Ja. Nou, zullen we het liedje gaan doen? Doen jullie mee? En misschien heb je ook wel een hond, die doet ook mee. Doe de hond na en spits nu je oren. Doe de hond na en snuffel met je neus. Doe de hond na en doe woef, woef. Doe de hond na en kwispel met je staart. Kijk eens. Wow. Hop, hop, gaan we allemaal blaffen. Allemaal hondjes. Hoef, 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 hoef. Ik heb nog wat lekkers gedaan. Hop, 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 hop. Thuis heb ik een hondje. Dat hondje is van mij. En kom ik dan weer thuis, dan is die heel erg blij. En gaan we naar het bos, dat doen we vaak, hè? Dan loopt ze lekker los. En gooi ik dan een stok, dan gaat ze heel hard rennen. Rennen! Hey! Doe de hond, nou allemaal! En spits nu je oren, doe de hond. Ga lekker zitten! En snuffel met je neus, doe de hond na. En doe woef, woef, doe de hond na. En kwispel met je staart. Kwispelen, jongens. Ja! Thuis heb ik een hondje. Ik vind haar heel erg leuk. Begint die te springen en te blaffen. Dan lig ik in een deuk. Hoi, kijk eens. Eet die uit zijn bakkie. Kijk eens. Dan smult die snel zijn prakkie. Soms krijgt die een koekje. Kijk eens. Of drinkt stiekem de kat zijn melk. Wow. Doe de hond na en spits nu je oren. Doe de hond na en snuffel met je neus. Doe de hond na en doe woef woef. Doe de hond na en kwispel met je staart. Wow, kijk dat Sweetie. Hallo. Gaan even blaffen met z'n allen. We hebben allemaal handjes. Hop, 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 hop. Heel blaffen. Hop. Nou, doet ze nou niet hoor. Hop, hop. Maar dat kan ze wel. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Kijk, ik hoor nog een hond blaffen. Hoor je dat? Dat is de hond van de buren. Ja. De hond van de buren, die zit weer te gluren. Ja, precies. Hey. Misschien is het wel blaf de hond. Nou, dat was even leuk, hè, met Sweetie. Nou, Sweetie, ga je lekker even meer in de tuin spelen? Hey? Hartstikke leuk, hoor. Doei! Hey, zullen we nu muziek gaan maken met al onze knuffels tegelijk? Pak lekker je knuffels erbij. En dan gaan we lekker zingen en muziek maken. Wof, wof, ik doe ook mee. Miauw, ik doe ook mee. Yeah! Oh, kijk, ze beginnen al te zwingen. Beetje bengen. Woe, ze hebben er zin in. Jullie ook? Pop, pop. Miauw.
Er is een heel groot feestgedruis, met al die dieren bij ons thuis. Doen ze allemaal hun best, dan krijg je een heel groot dierenorkest. Miauw! De hond die zegt pop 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 pop. De kat die zegt miauw. De vis die zegt blub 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 blub. En de papegaai die zegt kapi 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 kauw. Blub blub. Het is een heel groot feestgedruis, met al die dieren bij ons thuis. Doen ze allemaal hun best, dan krijg je een heel groot dierenorkest. De cavia die zegt piep, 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 piep. En de vogel huut, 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 huut. Het konijn hoe dat zegt. En de muis rent door het huis. Brrr, en die zegt piep, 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 piep. Zing maar mee. Het is een heel groot feestgedruis, met al die dieren bij ons thuis. Doen ze allemaal hun best, dan krijg je een heel groot dierenorkest. Miauw. Wof, wof, wof. Miauw. Wof, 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 wof. Miauw. Miauw, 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 miauw. Miauw, miauw, miauw. Miauw, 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 miauw. Wof, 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 wof. Miauw, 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 miauw. Wof, wof. Miauw, miauw, miauw. Bop, bop. Miauw, miauw, miauw. Blub, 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 blub. Blub, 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 blub. Woe, miauw. Blub, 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 blub. Miauw. Bop, bop. Blub, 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 blub. Miauw, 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 miauw. Bop, bop. Miauw, miauw, miauw. Bop, bop. Miauw, miauw, miauw. Bop, bop. Bop, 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 bop. Bop, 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 bop. Dat was even leuk. Die hond en die kat die gaan zomaar klassieke muziek zingen. Miauw, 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 miauw. En bop, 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 bop. Bop, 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 bop. Ja. Helemaal leuk, hè? Nou, ik vond het een heel leuk feestje. En Sweetie, mijn hondje, kwam ook nog langs. En alle knuffels kwamen langs. Ik hoop dat jullie het heel erg leuk hebben gevonden. Wof, wof, wof. Nou, en het is nu helaas weer afgelopen. Maar er staan op het Dirk Schelen YouTube-kanaal natuurlijk heel veel filmpjes van muziek maken met Dirk. En ook nog andere filmpjes. Wof, wof, ook van mij. En miauw, van mij. Dus ga even lekker kijken als je nog zin hebt om meer te kijken. En ik zou het natuurlijk helemaal tof vinden als jullie zouden abonneren. En de liedjes, die staan op Spotify. Ja, leuk. Nou, hey, leuk dat jullie er weer waren. Tot ziens, hè. Wop, wop. Miauw. Alles maakt geluid, probeer het maar uit. Maak je eigen muziekje. Alles maakt geluid, probeer het maar uit. Met een fietsbel. Of een elastiekje. Hey, hallo. Wat leuk dat jullie weer kijken naar muziek maken met Dirk. En we gaan vandaag natuurlijk weer muziek maken, maar ik moet eerst mijn huis stofzuigen. En ik heb hier een hele mooie stofzuiger. Kijk maar. Hey, eigenlijk kun je er ook muziek mee maken. Moet je maar eens horen. Ik zet hem gewoon aan. Kijk. Doe maar zo. Kun je ritme doen. Daar komt de stofzuiger aan. Kijk toch uit, maak ruim baan. Hij maakt veel lawaai. Draait in de rondte, draai, draai, draai. Dat is leuk, hè? Ja, maar ja, kan niet altijd muziek maken. We moeten ook gewoon even echt stofzuigen. Dan ga ik gewoon, zet ik de stofzuigermond erop, dan ga ik mijn kamer stofzuigen en dan zing ik het liedje gewoon verder. Doen jullie mee? Daar gaat-ie. Jullie kunnen vast ook thuis misschien even stofzuigen. Vinden je vader of moeder wel leuk? Is het al gebeurd voordat zij het gaan doen? Nou, daar gaat-ie. Wow. Hij zuigt al het vuil van de vloer, van hoek naar hoek met veel rumoer. Maar als je niet uitkijkt, dan zuigt hij je voeten. Oh, je voeten. Nou, dat gebeurt niet hoor, want gelukkig zit er een knop op en daarmee zet je hem uit. En weer aan. En weer uit. En weer aan. En weer uit. Nou, mijn studio is wel genoeg stofzogen, hè? Of gestofzuigd, ik weet niet hoe het heet. We gaan gewoon lekker muziek maken. Doen jullie mee? Oké! Ja, zo zie je me weer. Je kunt overal liedjes over maken. Zelfs over een stofzuiger. En heb je wel eens een heel kort liedje gehoord? Luister hier dan maar naar. Dit
Dit is een heel kort liedje, met een heel klein melodietje. Het duurt helemaal niet lang, en het stopt als ik zeg pang. Nou, dat was het al. Zullen we nog een keer doen? Zingen jullie mee? Dit is een heel kort liedje, met een heel klein melodietje. Het duurt helemaal niet lang, en het stopt als ik zeg pang. Ja, precies. Hé, maar we kunnen ook een heel gek liedje gaan maken. Zullen we dat eens gaan doen? Oké. Dit is een heel gek liedje, met een heel klein melodietje. Het duurt helemaal niet lang, en het stopt niet als ik zeg pang. Gek liedje, gek liedje. Nou. We kunnen ook een heel gek liedje maken. En daar kunnen we nog meer een liedje over maken. Nou, over twee woorden bijvoorbeeld. Over ja en over nee. Denken jullie dat ik daar een liedje mee kan maken? Ja, hè? Want dan heb ik een leuk ideetje. Dan zeg ik ja en dan zeggen jullie nee. Dan maken we er een spelletje van. En dan zeg ik bijvoorbeeld, ik ben er voor. En dan zeggen jullie, ik ben er tegen. Of ik zeg wel eens. En dan zeggen jullie, niet eens. En ik zeg, ik doe het zelf. En dan zeggen jullie, ik doe het zelf. Ja? En voor dat liedje ga ik een hele mooie gitaar pakken. We zouden het liedje ja-nee gaan doen, hè? Oké, ik zeg ja, jullie zeggen nee. Gaan we even oefenen. Ik zeg ja. Ik zeg nee. Dat zeg je dan antwoord. Oké? Dan gaat hij nog een keer. Als ik ja zeg, zeg jij nee. Oké. Gaat lukken, hè? Ik zeg ja. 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 En ik wil wat ik wil. En dat is wat ik wil. En dan zeg ik zo meteen wel eens. En dan zeggen jullie niet eens. Oké, daar gaat ie. Gaat lukken, hè? Ik zeg wel eens. Wel eens. Wel eens. En ik wil wat ik wil en dat is wat ik wil. En dan zeg ik ben er voor. En dan zeg jij, ik ben er tegen. Oké, komt ie. Ik ben er voor. En ik wil wat ik wil, en dat is wat ik wil. Ik doe het zelf. Ik doe het zelf. Nou jij? En ik wil wat ik wil, en dat is wat ik wil. Ik zeg ja. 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 En ik wil. Ik wil en dat is wat ik wil. Weet je wat ik dan zeg? Jij je zin. Nee, wat jij wil. Ik zeg ja. Ja, ja, ja. En we willen wat we willen en dat is wat we willen. We willen wat we willen en dat is wat we willen. Ik zeg ja. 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 Oké. Ja. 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 Oké. Je hebt gelijk. Dat is leuk. Je kan overal liedjes over maken. Zelfs over ja en nee. En nou ga ik ter plekke een nieuw liedje verzinnen. Ik heb hier namelijk een boekje. Oud-Hollandse liedjes. In Holland staat een huis. En dan ga ik gewoon in prikken. En dan komen er vanzelf wel twee woordjes uit. En daar gaan we een liedje mee maken. Moet ik nu wel mijn ogen dicht doen. Anders wordt het niet helemaal eerlijk. Hè? Oké, daar gaat-ie. Nou, ja. Ja, dat is wit. Dat is helemaal niks. Er staat geen woord. Ik ga het nog een keer doen. Maar iets minder binnen. Bij. Oh, van,
Ik stond erbij en ik keek ernaar. Bij, nou, bij kan erbij staan, maar je kunt ook een bij zijn. Nou, nog een woordje. Bij hebben. Oké, dan gaat hij nog een keer. Andere bladzij. Beren. Nou, dat moet toch wel lukken. Bij en beren. Ja, die past ook wel een beetje bij elkaar. Nou, ik pak mijn gitaar erbij. Gaan we er een liedje van maken. Beren, waar rijmt dat op? Beren, dieren, geren, heren. Peren. Meneren, leren. Meneren vind ik wel een leuk. Er waren twee beren. Er waren twee meneren. Nee, twee meneren. Dat waren beren. Ja, dat is wel grappig. Twee meneren. Dat waren beren. En wat ruimt er op bij? Zij, hij, gij, lij, mij, kei. Blij? Ja, blij kan ook nog. Mij, nij, pij, rij, zij, tij. Blij, oké. Okay. Er waren twee meneren, dat waren beren. En die werden heel erg blij. Van de honing van de bij. Ja! Oh, dat is een mooi liedje, toch? Die kunnen we zingen. Er waren twee meneren, dat waren beren. Die werden heel erg blij. Van de bij, nee, van de honing van de bij. Oké, okay, met z'n allen. Er waren twee meneren, dat waren beren. Die werden heel erg blij. Van de honing van de bij. Ei, ei, ei. Nou, hebben we een nieuw liedje gemaakt over de beren en de honing van de bij. Zie je, zo kan dat. Kan je thuis ook proberen, gewoon een woordje zoeken. Ga je op rijmen en dan maak je vanzelf een nieuw liedje. Zeg, maar ik heb nog een nieuw liedje gemaakt. Ja, en dat wil ik even aan jullie laten horen. Moet ik even iemand erbij halen. Kijk eens wie er gekomen is. Dat is een vriend van mij, dat is Sjaak de Draak. Ja, en het gaat nu weer goed met hem, hij is een klein beetje ziek geweest. Maar het gaat weer goed, hè? Ja, het gaat weer goed, Dirk. Oh. En ik heb een liedje voor Sjaak gemaakt. Willen jullie dat horen? Ik heb het net gisteren gemaakt, dus ik ken het nog niet helemaal uit mijn hoofd. Dus ik moet een beetje spieken van het papier, maar het gaat wel lukken. Daar gaat hij, Sjaak. Verhaal van Sjaak de Draak. Vroeger zag je hem veel, maar nu niet meer zo vaak. Hij speelde altijd met veel vuur en dat deed hij ieder uur. Maar nu gaat dat niet meer, want zijn keel doet heel erg zeer. Hij moet alleen maar hoesten, kuchen, schrapen en proesten en hachoe. Ha-tjoe. Kunnen jullie mee hoesten? Ha-tjoe. Niet zo bedoel ik. Ha-tjoe. Ha-tjoe. Hij is heel verkouden. Al een tijdje niet meer de oude. Hij bleef een tijdje thuis. En poetste zijn hele huis. Nu voelt hij zich weer beter. Houdt een afstand van anderhalve meter. En door die grote afstand is er niemand die zich nog aan zijn vuur brandt. Ja! Ken je het verhaal van Sjaak de Draak? Je ziet hem nu weer heel erg vaak. Er was geen dokterskuurtje. Maar toch brandt nu weer zijn vuurtje. Je hoort de mensen niet meer klagen. Je hoort ze nu alleen maar vragen. En ze zeggen, Sjaakie, heb je een vuurtje? Voor de open haard. Jo, dat heb ik wel. Sjaakie, heb je een vuurtje? Voor de barbecue. Jo, dat heb ik wel. Sjaakie, heb je een vuurtje? Want ik heb het zo koud. Dit was het verhaal van Sjaakie. Ja. Hé, hey, dat was leuk. Hè? Het gaat weer goed met je. Ja, het gaat weer heel goed. Hey. Nou, dat was het dan. We hebben lekker allerlei liedjes gezongen. Een gek liedje, een kort liedje. Een liedje over een stofzuiger. We hebben zelfs zelf een liedje gemaakt. Ik heb een ideetje. Misschien kunnen jullie proberen om zelf een liedje te maken. Dan kies je twee woordjes en dan maak je een rijmpje op. En dan
zing je een melodietje en heb je gewoon een liedje. En ik zou het natuurlijk leuk vinden om die te horen. Dus die mag je altijd naar me opsturen, naar mijn Facebook of Instagram. Of je tagt hem en zet hem in je story van Instagram, dat ik hem ook zie. Dan ben ik heel benieuwd. Leuk dat Sjaak nog even kwam. Hè? Ja, helemaal goed. Nou, dat was het dan weer. Tot ziens. Leuk dat jullie gekeken hebben. En als je het leuk vindt, kijk lekker verder op het Dirk Schelen YouTube kanaal. Er staan heel veel filmpjes. Kan je ook op abonneren. Zou ik heel tof vinden. En tot de volgende keer. Hè? Dag!